bij een nieuwe Cheeriact. Je moet reageren bij op het nummer van Twice, namelijk De Feels. Let's go. Let's go! Let's go. Go. Let's go! Gitaartje. Bram. Oh. 2021. Ja. Beetje te let. Het is wel echt een beetje, ik wil veel high school. Ja, leuke outfit. Ja. Oeh, zij het nice hier. Ja. Rood. Dat PS is cool. Ja. Dus de noot aan, alle jaar Engels. Ja. Oh. Er gebeurt erg vol. Heel volle. Boem, boem, boem. Ja. Oeh. Ah, ze gaan naar prom. Oh, wat leuk. Dat wil ik echt nog een keer in mijn leven. Oh, deze. Ah. Ik dacht even, ik herken het Of nou. die is totaal Op andere TikTok. Dit nummer is echt kunnen vinden op TikTok. Douche. Oh, Ja. ik ken het net. Oh, Dug. dat is echt. Nee, ik ken het douche. Oh. Dat is echt een. Ja. Oh, al je blauw. Oh. Oeh. Echt, de jurkjes. Wat leuk. Mooi. Oh. Ik denk dat ze deze alleen maar helemaal Engels zijn. Die hebben alle internationale. Meisje. Prom Queen, oh. Oeh, de prom queen. Ze doet precies hetzelfde douche dan wat ze op TikTok is. Ah. Het is net zo moeilijk douche op zich. Ja, het is precies wat ze hierin doet als en dan ik op TikTok. Oké. Ja. De outfit is nog steeds Ja. echt heel vet. Ze wisselen wel echt 20 keer per outfit. Ja. Ik vind die jurkjes het leuk. Ja. Oh. En wat is dit? Een fotoboek? Oeh. Wat is de deal? Ja, oh. Oh! Ah. Het loopt wel echt hingje. Oeh. Wow. Oh. Oh. Breaking news. Oh. Nou, wat een hit. Wat een... Ik herken hem van TikTok op een Ja, gegeven moment. ik Hey, nee. Nee. Oeps. Oeps. Ik vind wel inderdaad een TikTok-achtig nummer. Nee. En een leuk noeske. En leuke outfit. Laten we maar even leren, dat noeske. Eigenlijk wel zo. Ik kan het doen, ook eens beter douchen dan ik. Nou, komt vast goed. Jongens, dit weer helaas het einde van deze Chill React. Hopelijk vond je hem een leuk. Jou even een likeje. Abonneer ik even. En dan zien we je in de volgende Chill React. Tot de volgende. Doei!